Ja. Ja. Hier, hier nog niet, maar... Ja. Gezellig. Ja, leuk om hier weer eens te zijn. Dat vinden jullie waarschijnlijk ook. Ja. Het was natuurlijk misschien nog wel leuker in de tuin geweest, maar ja, wij doen het ook graag gewoon hier, zoals het hoort. Ja, we hebben natuurlijk hier redelijk veel solo gespeeld, maar inmiddels werken ze ook met Marieke, die heb ik gevraagd om mee te doen, om ook heel andere muziek te kunnen maken dan wat ik solo deed. Na in allerlei bands gespeeld te hebben, Earring, Sweeter Buster. Na Sweeter Buster, wat een hele ja, goede rhythm and blues groep was, zo had ik wel weer zin in wat eigenwijzere wijsjes. En toen ontstond, min of meer per ongeluk, een groep, ook met viool. Dat was Transistor. Het was een hele foute periode om te beginnen met een band met onder andere piano en viool, want het was in de punktijd. Het was niet verstandig. geen commerciële zet. Maar we hebben wel heel leuke muziek gemaakt, een hele leuke LP gemaakt, Zik Zijk. En daar is dit één nummer van, dat heet de nooit stoppende klok. Get your face scratched in the safety net. Now you wonder what you got for German. Try to look back up for that's good for nothing. But you had a fool about a Tobin. Thought you were living high, but you came down like a rock. You can never stop the rhythm of the clock. So you had enough of that same old tango. You're looking for something grooving, and the interview with Marlon Brando made you long for a modern movie. Thought this was modern times, but modern times were when you can never stop the rhythm of the clock. Thank you.
Dank je. We gaan natuurlijk ook veel spelen van die eerste groep waar ik in mocht zitten. Super Sister. Zijn hier nog mensen die Super Sister ooit nog live hebben meegemaakt? Ja? Ja? Oké. Okay. Ik kan ook nog je hand opsteken. ja, maar het is in ieder geval, ja, ze zeggen dat is the first cut is the deepest. En dat is zeker met bandjes toch wel een beetje het geval. We waren met elkaar opgegroeid muzikaal. We hebben bijzondere muziek gemaakt. En, we zijn eigenlijk, ben ik nog steeds ook naast de Nits, waar ik ook heel veel plezier in heb, nog steeds toch ook wel een beetje met Super Sister bezig. Zo gaan we in oktober en november gaan we weer een clubtoertje doen met het Super Sister project, heet het dan. Want ik vind niet dat ik het Super Sister mag noemen, want dat is het natuurlijk niet meer. Maar er is ook nieuwe muziek voorgeschreven en alles. Dus ja, oktober, november gaan we weer, ook weer Super Sisteren. Maar eerst even een stuk van de tweede LP. Die heet To the Highest Bidder. Het is eigenlijk voor mij een beetje monitorgeluid, of niet? Oh, jij hebt wat meer, überhaupt monitorgeluid of viool? Viool. Ja, iets meer viool. Ja. Dan gaan wij Energy gaan we spelen. Thank you.
sun, where's going to be? We just have to choose between the back street and the sea. Since we got no river choice, we better let it go over to the stream. Thank you.
Was natuurlijk niet echt het einde van Energy, maar dat was een stuk waar Marieke opeens mee aankwam. jij weet er meer van dan ik. Ja, nou, het is een stukje van Maria Theresia van Paradies, tijdgenote van Mozart, maar eigenlijk zijn de vraagtekens wel een beetje, het is eigenlijk raar dat het in die tijd, want bepaalde akkoorden zijn eigenlijk helemaal, die kloppen helemaal niet in die tijd. Dus het zou ook later bedacht kunnen zijn. Er wordt ook gezegd dat het misschien zelfs dat het plagiaat is gepleegd, dat het van Weber afkomstig is van de opera. Maar ja, het is een lief stukje. Het is het Sicilienne. Dat is een dans uit die tijd. Dus vroeger, ja, ze hadden natuurlijk geen radio. Dus in die mooie jurken die ze allemaal hadden, dan dansten ze veel liever op de muziek. En dit is het Sicilienne, een dans uit die tijd. Fijn. Ja. Nou, for something completely different. We zijn beamer, hè? Natuurlijk, we leven in rare tijden. Nou, we gaan het niet te veel over het C-woord hebben. Maar er zijn nog veel andere rare dingen gebeurd. Zoals het feit dat Nederland opeens golden earringloos is. Oh ja. Hoe kan dat nou? Ja. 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 Nou ja, sowieso. Natuurlijk, qua shorts is dat vreselijk. Maar ja, überhaupt, in Nederland zonder earring, daar zullen we even aan moeten wennen. Ik had al eens wat earringnummers naar eigen hand gezet, in ieder geval pianoversies van gemaakt. Ik wil in ieder geval de earring vanavond toch even in onze herinnering oproepen. En wat ook heel leuk is weer, dat bijvoorbeeld Rinus, Rinus Gerritsen, die gaat dus bij Super Sister Tour, gaat hij in oktober, november, gaat hij bassen. Ah, leuk. Dat is dan weer een leuk bijeffect ervan. Heel dapper van Rinus, want hij is natuurlijk volkomen buiten zijn comfortzone. Maar ja, ik ben ook een keer buiten mijn comfortzone gegaan door bij earring te spelen. zo wisselen we elkaars comfortzones uit. dit is een liedje, ik denk dat je het op een gegeven moment wel herkent, maar het is echt een heel andere versie dan normaal. Is the night without
at you. Just as lonely as a shepherd without sheep. And where the falcon flies in the high sweet air, hunting the spring that he hears on strange wings. This morning, got this feeling in my head to fly with her from sky to sky. My mind seems to float on my mutilated wings, and all the blackness sings against me now. It's the lady of the strange wings. Magic all around, a feather still in the touch. She takes with nothing and she gives so much. On strange wings, she C-woord niet te gebruiken. Maar ja, je kan er toch niet omheen. Vooral niet als je opeens ontdekt dat je... Het was in 2004. Heb ik samen met Freek de Jonge een televisieserie deed, maakte. Het was een bijzondere serie, want we maakten elke week een nieuwe show van een uur. En die shows die waren nog niet geschreven, die bestonden eigenlijk nog niet als we eraan begonnen. En we begonnen er gewoon heel netjes aan op maandag in een theater in Amsterdam. Al improviserend, het enige wat er namelijk bekend was, was de titel, het thema. Dus 's maandags was het puur improviseren, dat kunnen we ook een keertje gaan doen. En dan, het was heel spannend natuurlijk. Het publiek ging kijken. Dan hoeft hij maar €2,50 of zo te betalen om ons gestruggle mee te maken. Maar dinsdags moest er dan al wel een beetje lijn in komen. En goede kans dat ik dinsdags nachts een tekst kreeg toegestuurd om daar een liedje van te maken. Dan hadden we woensdag ook een liedje erbij. Zo groeide het. Donderdag werd er een decor gebouwd. Vrijdag moest het toch wel aardig wat zijn, want zaterdags werd het opgenomen door de VPRO-televisie. En zondags uitgezonden. En dan de volgende maandag. Weer opnieuw ging. En dat 15 weken achter elkaar. Dat was een leuke creatieve uitdaging. En het leuke is dat daar ook hele mooie... fijne, mooie liedjes uit voortgekomen zijn. En toen ik me bedacht dat een van die nummers Quarantaine heette. Dan kan je er niet omheen. Ik mompel. We zijn gescheiden, ik eis weer door de kamer met de telefoon. Ze belt de hele dag. Ik was nog net op tijd, maar haar hielden ze tegen
En op de vraag waarom zei iemand in een witte jas, omdat het niet meer mag. Ik zie een ambulance, hoor meerdere sirenes. En in de verte het janken van de door de voorschriften gedoemde hond. Er vaart geen boot meer, er rijden geen treinen. Vliegtuigen staan doelloos als vastgevroren zwanen aan de grond. We zijn te ver gegaan, te ver vooral. Te vlug, we zijn gevangen en we mogen niet vooruit. We kunnen niet meer terug, we kunnen niet meer terug. Verlangen. Het raam, kijk naar de kadavers en zwaai over het leven naar mijn boze buurman aan de overkant. De straat is leeg, de mensen zitten in hun huizen. Er waart al weken een besmettelijke ziekte door het land. We zijn te ver gegaan, te ver vooral. De vlucht. We zijn gevangen en we mogen niet vooruit. We kunnen niet meer terug, kunnen niet meer terug. Verlangen. En hoewel het lente is, waaien de bladeren van de boom. Er drijft een dode kip in de rivier. Was jij maar hier, maar je bent daar. En mag hier niet meer komen. We zijn gevangen, we kunnen niet meer bij elkaar. Niet in elkaar, niet op elkaar, niet met elkaar, niet van elkaar, niet tot elkaar, niet aan elkaar. We kunnen nog slechts naar elkaar verlangen. Ja, en dan komen we een beetje op een moeilijk punt. Want elke zichzelf respecterende artiest wil altijd wel eens een keer een solo plaat maken. Ja. En dat zijn nooit de meest succesvolle dingen, ik natuurlijk ook. En ik heb me voorgenomen om toch zo nu en dan liedjes van die solo platen te gaan spelen, omdat er best wel leuke liedjes tussen zitten. Dus ik neem de vrijheid om van de soloplaat Greyhound is dat. Dit heet dit The Right Time. Sometimes
secret in the way of the tiger. There's no secret in the way that she bites. You ought to try it sometime. Just like whiskey and wine. Anything goes at the right time. Anything goes at the right time. There's a message in the way the wing flames. There's a code between the queens and their kings. You ought to try it sometime. Robert-Jan Stips met Marieke Brokamp. Jullie hebben vanavond opgetreden. Was het de eerste in een reeks? Alsmaar doorgaande reeks. We werken niet zozeer met een jaarlijks programma of zo. We hebben gewoon een hele voorraad liedjes, nummers, stukken. Waar we telkens uitdiepen. En we bepalen eigenlijk meer van als we ergens voor het eerst spelen, dan doen we ongeveer dit. Ter kennismaking. En als we dan een tweede of een derde keer spelen, dan proberen we te herinneren wat we gedaan hebben en dan gaan we weer wat anders doen. Er was geld vrijgekomen van het fonds. Ja, ja. En zodoende hebben we dus in de zomer meerdere optredens kunnen geven. Dus eigenlijk in de zomervakantie hadden we het zelfs druk. Dus. Hoe is jullie samenwerking tot stand gekomen? Dat weet jij heel goed. Jij ook. Nee. Het was een project in Zeeland. Ik woon in Zeeland en Robert-Jan kwam daar muziek organiseren. Het was Odyssee heette het project. Aan het water, aan het Westerschelde. En met veel mensen, vrijwilligers, maar ook mensen die uit Nederland allemaal liedjes hebben geschreven voor het project. Ik hoop dat ik, dat is meer jouw pakje Jan. Dat contact heb jij gehad. En ik regelde de strijkers daar, dus zodoende hebben wij elkaar leren kennen. Jij nam de andere dingen voor je rekening wat de muziek betrof. Ja, het was een geweldig project met meer dan 200 medewerkers en Huub van der Lubbe die had de teksten geschreven en die teksten heb ik verdeeld over Nederlandse popcomponisten die allemaal een song hebben gemaakt. En dat was echt een parelketting van songs in een geweldig, het heet ook een rock opera eigenlijk. En, het was fantastisch om mee te maken. Everything goes at the right time. Anything goes at the right time. Sometimes you fall back at a sneeze. You can feel the power endlessly when you're crawling back. When you're wounded knees, you try sometime. Nature comes in naturally. You can fall in love in harmony. You can get it for free. Baby, you should try sometime. It's just like words that rhyme, whiskey and wine. Anything goes at the right time. Anything goes at the right time. There's a message in the beat of the drums. There's a message in the way the bee hums. There's no secret in the eye of the tiger. There's no secret in the way that she bites. You should try it sometime. We gaan de eerste set besluiten met de Super Sister en dan een soort van terugwaartse beweging beginnen met een liedje van Iskander, dat was de vierde en zo'n beetje de laatste bandplaat van Super Sister. Gaan we terug via
het andere materiaal naar het liedje waar het ooit allemaal mee begon. Maar eerst Babylon heet dat. She gives us soul to keep our minds clean.